De Amerikaanse rockband The Flaming Lips heeft een aantal opmerkelijke optredens gegeven in Oklahoma. Zowel de concertgangers als de bandleden zaten individueel ingepakt in opblaasbare ballen om eventuele besmetting met het coronavirus te voorkomen. Tekst gaat verder onder advertentie: tijdens elke show waren er 100 ballen in de zaal waar tot maximaal 3 mensen in konden. Het concept werd bedacht door frontman Wayne Connor, die al jaren tijdens concerten in zo'n bubbel over het publiek rolt. Volgens Connor is het concertbezoek in een bal veiliger dan een bezoek naar de supermarkt. De band had ook aan de veiligheid gedacht. Iedere bal was voorzien van een fles water, een handdoek en een ventilator. Ook waren er bordjes met de tekst "Ik moet plassen" en "Het is te heet hier binnen". In dat geval schoten medewerkers van de concertzaal te hulp. Buzzelets blokkades.